Een indringer in het provinciehuis. Het bleek een ingehuurde hacker te zijn. En de provincie is op een paar puntjes gewezen. Als de hacker echt kwaad had willen doen, had hij op verschillende plekken afluisterapparatuur kunnen plaatsen. En verder in deze Zeeland Nu. Hoe goed beveiligd zijn musea eigenlijk? En SGP wil poep testen op DNA. Goedenavond. Door de firewalls van de provincie Zeeland breek je niet zomaar heen. Maar indringen in het provinciehuis zelf kan wel. De Rekenkamer Zeeland heeft daar onderzoek naar gedaan en dat was wel even confronterend. Ik kon niet zomaar het provinciehuis binnen. Ik moet me bijvoorbeeld eerst aanmelden. Toch kon een mystery guest, gestuurd door de Rekenkamer, wel zomaar het gebouw binnendringen. De hacker kon zonder problemen het afgeschermde deel van het provinciehuis binnenlopen. Ook heeft de hacker meerdere uren hackeractiviteiten kunnen uitvoeren op een van de computers. Nu was dit natuurlijk een test, maar als de hacker echt kwaad had willen doen, had hij overal afluisterapparatuur kunnen plaatsen, inclusief in de vergaderzaal van de Gedeputeerde Staten. Hoe heeft dit nou kunnen gebeuren? Als ik u dat ga vertellen, dan maak ik gelijk alles openbaar waardoor iedereen het zou kunnen doen. Dus dat gaan we niet doen. Er zijn delen in Zeeland bekend, dorpen waarop mensen gewoon allemaal hun achterdeur open laten staan. Daar kun je ook zomaar naar binnen. En dat doen ze allemaal om richting de buren ook gastvrij te zijn. Het is niet nodig om de deur op slot te doen. En in ons huis, waarover we het heel belangrijk vinden om ook met de inwoners en alle partijen in Zeeland op een gastvrije manier met elkaar om te gaan, is dit wel iets wat of daarmee op gespannen voet staat. Want als je je echt maatregelen voor wil nemen, stevige maatregelen misschien, ja, dan betekent dat ook iets voor de gastvrijheid. Nou, u zegt alert blijven. Wat gaat er nog meer gebeuren? Wat gaan jullie eraan doen? Nee, misschien is wel een van de eerste maatregelen die we nemen dat we moeten stoppen met camera's toelaten in dit gebouw. Nee hoor, dat is een beetje flauwekul. Maar ik denk wel dat we moeten gaan kijken op welke manier we die gastvrijheid en de veiligheid met elkaar in balans kunnen krijgen. Wie ook de beveiliging goed op orde moeten hebben, dat zijn de Zeeuwse musea. En daarvoor moeten ze steeds verdergaande maatregelen nemen. Kleinere musea, zoals die in Zeeland, worden namelijk snel populairder bij kunstdieven, maar ook bij activisten. Het wordt steeds moeilijker om beide groepen buiten de deur te houden. Kleine musea zijn de afgelopen jaren kwetsbaarder geworden voor diefstal en acties die mogelijk schade veroorzaken. Ook bij het Zeeuws Museum in Middelburg merkt men dat het lastiger is om kunst op een veilige manier te laten zien. Kleinere musea, zoals het Zeeuws Museum, moeten mee in een internationale ontwikkeling. Met name de grote musea, de internationale musea, die hebben dat op een niveau gebracht waar je als veel kleinere musea moeilijk aan kunt voldoen. Dat is net als wanneer je een gewoon huis hebt, als de buurman extra hangsloten heeft en een alarmsysteem en jouw voordeur is gewoon met een normaal sleuteltje wat je met een kleerhanger of met een creditcard open kunt krijgen. Dat verschil is het. 25 jaar geleden werd uit het Zeeuws Museum een schilderij van Mondriaan gestolen. Op klaarlichte dag. Destijds reageerde Zeeland verbijsterd op het gebrek aan beveiliging. Ik vind eigenlijk dat het dan toch eigenlijk slecht bewaakt is. En dan toch zeker als je niet weet wanneer het gestolen is. Een originele Mondriaan hangt in het Zeeuws Museum kennelijk met een simpel haakje aan de muur. Een beveiligingscamera ontbreekt. Het alarm is overdag uitgeschakeld. U ziet, als het daar zo'n klein haakje in dat gebouw hangt, want ik zag het op televisie, dan zei ik, dat kan toch niet? Dat hoort natuurlijk zo aan de muur te zitten, dat als het eraf gepakt wordt, dat er een alarm over gaat. In het begin een beetje ongeloof, hè? Een schilderij gestolen in Zeeland. Ja, ik was daar wat verbaasd over, maar toch ook wel geschrokken en ontdaan, want het is voor Zeeland een heel belangrijk schilderij. Zo reageerde Zeeland vandaag op de diefstal van het schilderij De Boom van Mondriaan. Het schilderij verdween eind vorige week uit het Zeeuws Museum in Middelburg. Dat was 25 jaar geleden. Er is intussen veel veranderd. Waar het 25 jaar geleden gelegenheidsdieven waren, zijn het nu professionele criminele bendes die soms in opdracht diefstallen plegen. Dus je kunt je wel voorstellen dat als je te maken hebt met gelegenheidsdieven, dat je op een hele andere manier te werk gaat dan wanneer je met een professionele criminele bende te maken hebt. Het museum is de afgelopen jaren veel meer geld kwijt aan beveiliging. Ja, vele malen. Dat zit in menskracht, dat zit in technische dingen. Ja, dat is niet te vergelijken.
En dat slokt een groot deel van het budget van het museum op. Veiligheidsmaatregelen zijn per definitie duur. Want je hebt, technisch moet je allerlei dingen doen, bouwkundig moet je allerlei dingen doen. Qua mensen moet je heel veel dingen doen, dus mensen moeten ook getraind worden. Ja, dat kost gewoon heel veel geld. En je kan je geld maar 1 keer uitgeven. Dus als het naar beveiliging gaat, gaat het niet naar iets anders. Jammer. Ja, en dat is heel spijtig, ja. De diefstal van de Mondriaan was de laatste grote kunstroof in Zeeland. We hebben een podcast gemaakt over de verdwijning van de Mondriaan. Die is vanaf maandag, als het precies 25 jaar geleden is dat hij verdween, te beluisteren. Via onze app of website en via podcast-apps. De SGP in Rijmerswaal wil DNA-testen uitvoeren op hondenpoep. Daarvoor heeft de partij een motie ingediend. Er is veel overlast van poep in de gemeente en zo kan achterhaald worden wie de schuldige is. Ja, het is een beetje goor, maar dit is dus de bedoeling. Een ambtenaar van de gemeente Rijmerswaal vindt een hondendrol en gaat er dus een stukje poep van opscheppen. Dit wordt dan in een laboratorium onderzocht op DNA. Met die gegevens zou het baasje dan kunnen worden achterhaald die een boete kan verwachten van €140. Hondenbezitters in Kruiningen zijn verdeeld over de plannen. Ik vind het onzin. Helemaal prima. Klein hondje zoals wat ik heb, die doet maar een klein beetje poepen. Maar grote honden, die doen inderdaad veel. Als het plan doorgaat, moet van alle 2000 honden in de gemeente DNA worden afgenomen. Die gegevens komen dan in een grote databank. Een kostbaar plan, wat volgens de SGP betaald moet worden door de hondenbaasjes. Die zouden per hond zo'n 75 à €100 moeten betalen. Dat zijn normaal schandalig natuurlijk. In deze tijd waar mensen nauwelijks eten op tafel kunnen krijgen. Als daarmee het probleem opgelost zou zijn van alle hondenpoep in de gemeente, vind ik dat prima. De SGP dient het plan in als motie. De gemeenteraad moet oordelen of Rijmerswaal dan de eerste gemeente wordt die via DNA boetes gaat uitschrijven voor het niet opruimen van hondenpoep. Ja, en Leefbaar Rijmerswaal heeft inmiddels laten weten de motie te steunen. Dan is er een meerderheid voor het plan. En daarmee kan Rijmerswaal inderdaad de eerste gemeente van Nederland worden met deze hondenpoep-opspoormethode. In de binnenstad van Goes komen steeds vaker winkelpanden leeg te staan. En dat is de gemeente een doorn in het oog. Daarom wordt gewerkt aan een nieuwe detailhandelvisie. Sommige panden zouden een andere bestemming kunnen krijgen. Wonen bijvoorbeeld. Maar daar hebben de ondernemers in Goes dan weer hun twijfels over. Ja, men wil natuurlijk de kleinere straatjes, steegjes, de aanloopstraatjes naar het echte centrum van Goes, wil men meer woonfunctie creëren. En daar zijn wij wel bijzonder kritisch op. Door het winkelen online, dat nog altijd toeneemt, krijgt ook de gezellige binnenstad van Goes steeds meer te maken met leegstand. Daarom werkt de gemeente samen met de ondernemers aan oplossingen, want voor alle panden een nieuwe winkel vinden is een utopie. Daarom wil Goes ook woningen toestaan in de binnenstad, bijvoorbeeld in de kleine straatjes richting het centrum. We lopen nu zo meteen langs een voormalig winkelpand wat woonruimte geworden is. Nou ja, kijk ernaar en je ziet wat wij als ondernemers zeker niet willen in Goes. Dit is nou voor dit straatje, maar dat wil men natuurlijk ook in aanloopstraatjes, in andere straatjes in Goes gaan realiseren. En daar zijn wij natuurlijk als ondernemersorganisatie fel op tegen. Het verplaatsen van winkels uit de kleine straatjes aan de rand van het centrum naar de binnenstad zou de leegstand ook tegen kunnen gaan. Martin Lucassen zit met zijn bloemenzaak al 10 jaar in de Korte Kerkstraat. Verhuizen ziet hij niet zitten. Ik zit er prima. En bovendien vindt hij dat de gemeente al jaren eerder had moeten ingrijpen. Toen hebben ze nog best wel detailhandel buiten het centrum toegestaan. En dat was veel beter geweest, denk ik. En die zat er echt buiten het centrum. Toen al moeten zeggen, dat doen we daar niet. Geen detailhandel meer, ook niet makelaarskantoor, dat die gewoon in het centrum komen te zitten. Of in die zijstraatjes, want dat is beter als woningbouw, denk ik. Want dan heb je toch mensenloop en dat is belangrijk. We gaan naar verslaggever Niels Schuurbiers in Goes. Ja, Niels, de mensen van de ondernemersorganisatie zijn kritisch. Betekent dat dan ook dat ze die nieuwe detailhandelvisie helemaal niet zien zitten?
Nee, dat betekent het niet. De ondernemers die wij hebben gesproken, en die vertegenwoordigen dan ook weer collega-ondernemers, die zien echt wel dat er iets moet gebeuren in de binnenstad van Goes. Omdat er winkelpanden leeg staan op plekken waar dat vroeger ondenkbaar is geweest. En ze snappen ook wel dat de gemeente daar dan misschien woningen van wil maken. Maar het gaat hen om de manier waarop. Want het moet wel gezellig blijven en levendig blijven in het centrum van Goes. Dus het is een hele puzzel. Ja, en nou was Martijn Vermeulen van de partij Nieuw Goes verantwoordelijk voor die nieuwe visie. Maar zijn partij is deze week uit de coalitie gestapt. Wat heeft dat voor gevolgen? Dat heeft als gevolg dat een nieuwe wethouder dit dossier over zal moeten nemen. Want er moet natuurlijk echt iets aan gebeuren. Maar het volgende gesprek tussen de gemeente en de ondernemers is aanstaande dinsdag al. En voor die tijd zal waarschijnlijk niet iemand die portefeuille hebben overgenomen. Maar dat gesprek gaat wel door. Ja, en denk jij nou ook dat andere Zeeuwse gemeenten meekijken met Goes, hoe dit eruit gaat zien? Ja, dat denk ik wel. De leegstand in Goes en hoe ze dat willen oplossen en tegelijkertijd ook de woningnood willen tegengaan. Dat is een probleem waar meer gemeenten mee zitten. Dus ik denk dat die de ontwikkelingen in Goes zullen volgen om te kijken of ze het ook in hun eigen gemeentegrenzen kunnen toepassen. En wij volgen het ook. Dankjewel, Niels. Vanmorgen was het droog, maar in de middag kwamen er buien over de provincie. Het werd niet warmer dan 15 graden. Er was toch ook nog wel een glimp van een zonnetje. En dat zorgde voor deze regenboog die de nieuwe wijk Essenveld in Middelburg alvast wat kleur gaf. Ook morgen regen, vooral in de ochtend en rond het middaguur. En er staat morgen ook een frisse westenwind. Zondag ziet het er iets aangenamer uit. Dan is het droog met zonnige perioden. En na dit weekend dan gaan de temperaturen gewoon weer terug omhoog, boven de 20 graden. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en alvast een goed weekend gewenst.